Les 8. Geld. Tekst 1. In een supermarkt. Hoeveel kost dat? Wat is de prijs? Welk bedrag moet ik betalen? €12,95, alstublieft. Alstublieft, €20. Dan krijgt u €7,05 terug. In een café. Ober, mogen wij de rekening? Wij willen betalen. Wie betaalt? Betaal jij of betaal ik? Oh, ik heb geen geld bij me. Ik ben mijn portemonnee vergeten. Dan betaal je toch met je pinpas. Die zit in mijn portemonnee. In een winkel. Kan ik pinnen? Ja hoor, een momentje. Ja, u kunt nu uw pincode intoetsen. Nu op de groene knop drukken. Oké, u hebt betaald. Les 8. Tekst 2. Hoe betaal jij de rekening voor water, gas en licht? Of de huur en de telefoonrekening? Betaal je het bedrag iedere maand of eens per 2 maanden? Het energiebedrijf betaal ik per 2 maanden. De betaling gebeurt automatisch. Hoe gaat dat? Je geeft het energiebedrijf een machtiging. Het bedrag gaat dan van jouw rekening af. Automatisch. Je hoeft zelf niets te doen. Het geld komt op de rekening van het bedrijf. Je kunt ook betalen via internet. Hoe doe je dat? Je gaat naar de website van je bank. Je moet natuurlijk eerst inloggen, dus je logt in. Je vult vervolgens het rekeningnummer in en daarna vul je het bedrag in. Dat is alles. Zelfs een handtekening zetten is niet nodig. Les 8. Tekst 3. Contant geld, dat zijn munten en biljetten. Er zijn bijvoorbeeld munten van 10 eurocent en biljetten van 10 euro. Kleine dingen betaal je meestal contant. Als iets weinig kost, betaal je contant. Je kunt niet altijd gepast betalen. Je geeft bijvoorbeeld een biljet van 100 euro. Wat je te veel betaalt, krijg je terug. Maar soms vraagt men: hebt u het niet kleiner? Je zoekt dan
in je portemonnee klein geld. Je probeert het bedrag gepast te betalen. Hoeveel geld hebben jullie nu bij je? Hoeveel heb je in je portemonnee? Of heb je alleen een pinpas bij je? Ik betaal heel vaak met een pinpas. Je kunt bijna overal pinnen.